Deze nieuwsuitzending die gaat over Pim Fortuyn. Wijlen Pim Fortuyn. De man is op 6 mei 2002 neergeschoten en daar is hij overleden. Over zijn dood is nogal wat te doen geweest. Ik zal er even beetpakken, het ook niet vergiet. Moord namens de kroon. Ik kan zelfs een PDF-download halen. Oh. Oh, dat is apart. Dat is een boek van Ine Veen. Oh, tof. Oh, dat wist ik dus niet. Het is in 2007 uitgegeven. Nou, gewoon gecopyright. Het is geschreven dus door Ine Veen. En Ine Veen, dat was van beroep, was zij danseres, dacht ik. En het was een ongelooflijke aanhanger van Pim Fortuyn. Daarin zegt mevrouw Veen, Ine Veen, nogal wat. En zij is ervan overtuigd dat Pim Fortuyn omgelegd is door de overheid. Dag Mop. Hey. Hoi. Dag Moppie, ik bel je straks even terug, ja? Ja, oké. Oké, tot zo. Ciao. Ja, het is alsof de duvel er mee speelt. Maar dat was Claudia weer. Mijn Italiaans-Joegoslavische vriendin. Even kijken hoor, daar hier naar zitten kijken. Deze PDF klopt toch niet helemaal? De pagina's kloppen niet. Nou, misschien dat ik dan het volledige boek moet kopen. Daar zal ik zo dadelijk wel op terugkomen. Wat hier daarbij is. Of bijna aan de hand is. Moord. Kijk hoor, namens de kroon. Ine Veen. Er is ook nog een video. Kijk of ik die kan vinden. Ja, dat is deze. Met professor Dr. Bob Smalhout. Ik ga het toch even voor de actualiteit laten horen wat professor Dr. Bob Smalhout weet te vertellen. Het is allemaal lekker live. En het wordt opgenomen. Beginnen we gelijk bij het einde, maar dat maakt niet uit. Even wachten tot ik ga beginnen. Oh, oh. Hallo, wie ben jij? Ik ben Kerdy van Vuur. Zo, en wat doe je? Ik sta hier met mijn schilderijen. En ook ter ondersteuning van Ine, mijn vriendin. Oké, okay, gaan we eens kijken, wat heb je gemaakt? Ja, lekker. Ja, Pim, hè? Prima, ja, dat komt goed aan. Hier zie ik, interessant, die is wel verkocht. Die is verkocht. Dan gaat dat snel, we dan nog beginnen. Ja, precies, maar ja, oké. Dus even de laatste tot. Nou, hieronder liggen de geheimen, hè, zou je zien. Ik ga even naar 6 minuten toe. Is professor Dr. B. Smalhout. Mevrouw Veen, dames en heren. Dit is een hele bijzondere gebeurtenis en op een bijzondere dag. U weet alle dat het vandaag, 6 mei, precies 5 jaar geleden is dat Pim Fortuyn werd vermoord. Hij werd slechts 54 jaar. Maar sinds die dag is Nederland fundamenteel veranderd. De moord die gepleegd is, was de ultieme consequentie van een diabolisering op een tot dusver ongekend grote schaal. Immers, zoals u zich zult herinneren, zou tot het jaar 2002 was Nederland, of zouden zeggen, politiek geheel dichtgetimmerd met
politiek correcte ideeën. Ideeën die het karakter hadden van dogma's. En u weet, dogma's, dat zijn stellingen die je niet hoeft te bewijzen, maar die je op gezag moet aannemen. En je moet ze aannemen of straffen van sociale uitstoting. Wat dat betreft zijn die dogma's te vergelijken met de kerkelijke dogma's die we zo goed uit het verleden kennen. Nou, als je het dan hebt over kerkelijke dogma's, dan zou ik het altijd fijn vinden dat je er even bij zegt welke kerk. Want als je het hebt over de dogma's van bijbelgelovende christenen, ja, dan heb je de 10 geboden. En dingen als hebt uw naasten lief. De eerste zullen de laatste zijn. De katholieke kerk daarentegen, die heeft er een hele hoop van. Gij zijt alleen getrouwd als gij voor de priester verschijnt. Op straffen van excommunicatie. Een dogma van de katholieke kerk is dat zij zeggen, ja, wij zijn de kerk. En een kerk die zich niet aan ons conformeert, die is clandestien en dus afvallig. En dus heb je niks aan die mensen. En hij heeft, even kijken of ik het nog snel kan vinden. Dat hij even opzomt hoe Pim Fortuyn zwart gemaakt is. Van de thans gevleugelde uitspraak, de linkse kerk, omdat hij de relatie legde tussen deze dogma's in de kerk en de dogma's in de politiek. De grote verdienste van Pim is onder meer geweest dat hij dat knellende dwangbuis van politieke dogma's heeft doorbroken. Hij zette allerlei vraagtekens bij linkspolitieke stellingen, zoals bijvoorbeeld de verrijkende multiculturele samenleving. Hij stelde ook dat de confrontatie van onze hoogontwikkelde westerse samenleving aan de ene kant met de achtergebleven islamitische culturen tot grote conflicten kon leiden. Had hij natuurlijk volkomen gelijk aan. Alleen, het werd hem buitengewoon kwalijk genomen. En die discussie deed men af met de politieke en progressieve dodende dat dit een vorm van discriminatie was. Er ontstond een gigantische discussie over artikel 1 in de grondwet. Het artikel dat zo gesteld was dat iedere discussie over dit onderwerp eigenlijk niet meer mogelijk was. Artikel 1 van de grondwet, dat is de vrijheid van meningsuiting. En daar kan je het inderdaad over hebben. Want ik heb, om het even te vertellen, ik ben toch maar aan het opstarten. Ik heb een vorige zending gemaakt over dit onderwerp. En ja, daar heb ik wel een beetje mening van vrijheidsuiting, waarvan ik dacht van wauw, dat kan kwetsend overkomen. Het is wel het een en ander wat ik inmiddels te weten gekomen ben. Ik pak hem even een stukje verder. Als die Marcel van Dam. Het Lagerhuis. Velen van ons zullen zich dat nog herinneren. Dat hij moest discussiëren met Marcel van Dam. Ja, hier gaat het om. Zoals u weet. Wat het met discussies en ook wat het met politieke opvattingen. Toch een twijfelachtige figuur. Om het voorzichtig te zeggen. En daarbij heeft Marcel van Dam Pim Fortuyn onvoorstelbaar beledigd door te vergelijken met iemand als Adolf Eichmann. Zoals u weet, een van de allergrootste oorlogsmisdadigers die er persoonlijk voor verantwoordelijk was dat miljoenen onschuldige Joodse burgers naar de gaskamers zijn gestuurd. Ja, dat. Dat weet ik niet, hoor. Of Eichmann de grootste was. En ik vind het ook gek dat er helemaal geen gaskamers gevonden zijn. En dat Jozef Stalin toen in 1946 de opdracht heeft gegeven om iets te maken wat eruit zou zien als een voormalige gaskamer. Maar ja, die is pas in 1946 gemaakt, dus daar kunnen geen Joden in vergast zijn.
En die andere gebouwen, dat waren ontluizingsgebouwen voor kleding. En daar gebruikten ze die waterstofcyanide voor. Dat was een waterstofcyanide in een granulaat, zo heet dat heel mooi. Die granulaten, dat is een kleverige substantie die bij kamertemperatuur, ja, dat zijn het korreltjes. En als je het verwarmt tot tegen de 30 graden Celsius, dan wordt het week en dan komt die waterstofcyanide eruit. Dat is een mooie foto van een Rus die op een dak of een dak van een gebouw staat met pijpjes. En dan gooit hij met een kanister, hoe noemen ze dat ding? Ja, een kanister toch? Een metalen ding, en dan zo'n dop erop. En dan, dan giet je de Cyclon B-korrels door dat ding omlaag. Ja. Cyclon B, dat spulletje aan zich, op voorwaarde dat je je woning niet opstookt tot tegen de 30 graden. Nou, je moet het denk ik ook niet in je mond stoppen. Maar van een paar korreltjes Cyclon B op je hoofd ga je niet vergast zijn. Maar even kijken wat Marcel van Dam heeft het vergeleken met Eichmann. Wat is er nog meer gedaan? Maar Marcel van Dam, die sluit de werking. De werkelijke tekst uit het boek had gelezen. Dan had hij kunnen zien waar het bij Pim op ging. Namelijk, in de eerste plaats nam hij op voor de Nederlandse cultuur, die aan alle kanten bedreigd werd, die verwaarloosd werd en die dreigde te verloederen. Iets wat tegenwoordig iedereen weet. En in de tweede plaats kwam hij zeer sterk op voor notabene de rechten van de allochtone vrouw. De dood van de Rotterdamse professor die profetische gaven had. Onmiddellijk een proces voor de rechtbank opleveren. Tenminste belediging en afschuwelijk afbraak van iemands persoonlijkheid, karaktermoord zou dat zijn. Himmler en de intelligentie van Adolf Hitler. Men vond hem een politieke wildplasser. En men wenste hem toe, in het dagblad Trouw, het voormalige christelijke gereformeerde dagblad Trouw, dat hij in de darkroom zo snel mogelijk eens zou oplopen, dan waren we tenminste van hem af. Ja, ik ga wel stoppen. Er is allemaal over hem gezegd. Schandalig. Zonder meer. Wat Ine Veen heeft uitgeknobbeld is dat Pim Fortuyn, maar dat weten we ook wel, Pim Fortuyn was tegen de JSF. Nou, ik ook. Ik vind het een totaal idioot project. Dat wij van tevoren gaan betalen aan McDonnell Douglas, die toen steekpenningen heeft betaald. En niet €1000. Nee, dat waren guldens dan in die tijd. Hè? Niet 1000 gulden steekpenningen. Nee. Niet 10.000. Nee. Niet 100.000. Nee. Niet 1 miljoen. Nee. 10 miljoen. Heeft McDonnell Douglas betaald aan prins Bernhard. De weile prins Bernhard. Dus niet die prins Bernhard die nu de vastgoedprijzen in Amsterdam loopt op te drijven met zijn koopgedrag. Nou, dat hij tegen de JSF was, die Pim Fortuyn, dat mogen duidelijk zijn. Want dat doe je toch niet? Hè? Wat we nu doen met de JSF is te gek voor woorden. We hebben van tevoren allemaal geld betaald voor een vliegtuig wat ik helemaal niet nodig heb. Volgens mij was het met Donald Douglas die naar ons toegekomen is van wij dromen, I have a dream, van een heel mooi vliegtuig. En dat is dan met de computers allemaal georganiseerd. En dat noemen we de Joint Strike Fighter. Dus de gezamenlijke aanvalsvechter. En dat zal allemaal geregeld worden met computers en heads-up displays. Nou, dat ding, dat werkt nog helemaal niet. Nu nog steeds niet. We zitten nu in 2018. Ik zal de link van deze PDF zakken weer even bijzetten. Kan je maar in één keer zelf lezen. Het is best een goed boek, hoor. Het is best aardig geschreven. Ook met noten erbij.
Dus, dat? Ja, notenschrift. Achterin zat een index. Of bronnen, bronvermelding, zo is dat. Dit is denk ik een scan die iemand gemaakt heeft van een versie van het boek dat hij had. Nou, dit is Pim zelf. Dit is de muze Ine Veen. Dit is dus Ine Veen toen ze nog danseres was. Oh, het is een oude lop. Oké, zeg. Dat was nu ook niet in alles. Er niet eens alles in. Er waren daar... Er was ook nog zo'n akkefietje. Ja, precies. Waaruit duidelijk bleek dat de Nederlandse overheid een loopje nam met de internationale milieupolitiek. En dat er een aantal verboden zwarte lijststoffen, dat lijkt me dubbel op trouwens, verboden zwarte lijst. Sinds 1986 tot op de dag van vandaag, met subsidie van de staat, wordt gedumpt in nieuwe producten zoals geïmpregneerd hout. Een zogenaamde green bricks. Ja, dit zou zomaar kunnen. Die overheid van ons die flikt wel wat, hoor. Want wat maakt het hun uit? Ze hoeven niet te werken. Wij werken ons wel helemaal suf. En betalen netjes de BTW iedere keer dat we naar het café gaan. Maar nu even terug naar Pim Fortuyn. Dit was hoe hij aan zijn einde kwam. Of wat er na zijn dood over hem werd gezegd, hè? Pim Fortuyn die is geboren in 1948. Dat is 11 jaar voordat ik werd geboren. Ik ben nu 58. Dus als Pim nog geleefd had, dan was hij nu 69 geweest. Ongeveer, pak een beet. Hij is geboren in 1948 en hij is overleden in 2002. Hij is geboren in Driehuis. Dat is een dorpje aan de westkust van Noord-Holland. In de buurt van IJmuiden. Best een mooie plek als je een keer op een goedkope vakantie wil. Moet je daar naartoe. Er zit een hele leuke soort natuurcamping. Niks niet bijzonders. En er zit ook nog een soort hotel. En daar kan je heel... Daar hebben ze een gaarkeuken. En hoe heet dat nou precies? Maar dat zit vlak bij het strand. Als je het gaat zoeken, dan vind je het wel. Een gezamenlijke keuken, dat had ik moeten zeggen. Mag je zelf je eigen dingetje koken. Ook helemaal niet duur. Nou, daar komt hij vandaan. En hij was eerst lid van de PvdA en later werd hij VVD-lid. Hij werd toen lijsttrekker van een partij die heette Leefbaar Nederland. En daar is hij toen uitgekukeld. En toen heeft hij zijn eigen lijst opgericht. Dat is de lijst Pim Fortuyn. Die heeft het nog een tijdje volgehouden, maar... 6 jaar na zijn overlijden is de LPF ermee gestopt. En dan gaat het erom dat hij in de aanloop... Dus Pim Fortuyn die werd in de aanloop naar de Tweede Kamerverkiezingen van 2002... Die zouden op 15 mei plaatsvinden. Werd hij op 6 mei... Dus 9 dagen daarvoor... Door Volkert van der Graaf vermoord op het Mediapark te Hilversum. Ja. Is dat nou waar? Ik dacht van wel. Totdat ik hoorde dat Volkert van der Graaf terzijde werd gestaan door 2 advocaten. En het waren dure jongens. Waar heeft Volkert van der Graaf dat geld of die lening vandaan gekregen? Want Volkert van der Graaf, die was lid van de, was een vereniging of een stichting. En die heette Milieuoffensief. Want je had ook in Wageningen Milieudefensie. En dit was Milieuoffensief. Ja, die man die had geen nagel om aan zijn reet te krabben. En hoe kom je zomaar aan een vuurwapen hier in Nederland? Ine Veen zegt dat zij... Dat zij gelooft, dat zegt ze dan. Ze weet het zeker, maar dat maakt niet uit.
dat Pim Fortuyn omgelegd is vanwege politieke redenen. Door de elite. Door de kroon, zo noemt ze dat dan. En dat de schutter in kwestie, dat dat een Libanees was. Die heel snel is afgevoerd. En teruggestuurd naar Libanon, denk ik dan. Er schijnen in zijn stoffelijke overschot meerdere kogels te zijn gevonden. Waaronder kogels van een verschillend kaliber. Wat ging nou allemaal vooraf aan die toestand? Zeker heeft hij de mensen van de Mohammedaanse mensen, die heeft hij afgezeken. Hij heeft ze achterlijk genoemd. Ik maak daar bezwaar tegen. Ook als je dat nu doet. Je gaat mij niet vertellen dat als jij at random in Almere een puur Nederlands gezin eruit ligt en je vraagt aan die gezinsleden, kan jij de stelling van Pythagoras even uitleggen? Waarom a kwadraat plus b kwadraat c kwadraat is op voorwaarde dat de hoek tussen a en b dat die 90 graden is? Dan weet ik niet hoeveel mensen daar antwoord op kunnen geven, hoor. De term achterlijk, die is correct voor zover je het hebt in het kader, zoals Martin Heidegger, een Duitse filosoof, dat zei. Van je hebt gebieden hier op aarde waar de ontwikkeling sneller gaat dan in andere gebieden. Dus die, waar de ontwikkeling sneller gaat, die kan je vooruitstrevend noemen. En de gebieden waar dat minder snel gaat, die kan je achterlijk noemen. Maar dat wil niet zeggen dat die in die terminologie achterlijken, dat die dom zijn. En in de gewone spreektaal wordt het woord achterlijk hier gebruikt voor domme mensen. En je maakt mij niet wijs dat Mohammedanen dom zijn. Dat zit anders in elkaar. Als je kijkt naar een gebied als Zuid-Amerika, waar miljoenen mensen die wonen in sloppenwijken. En die vrouwen die baren nog steeds kinderen, vol van vertrouwen in de toekomst. Dat mag je misschien achterlijk noemen in de volkswoord, in de volksmond. Ik denk van, dat doe je toch niet? En dat taalgebruik van Pim Fortuyn naar die groep toe, ik vind het makkelijk eigenlijk. En hij was dan uit een probleem met het vreemdelingenbeleid. Ja. Laat ik er maar even op ingaan. Even beginnen bij het, dan kom ik zo dadelijk terug op dat vreemdelingenbeleid. Ja? Ik wil even beginnen met het feit dat hier aan de rechterkant, hè, dit is Wikipedia, je mag ervan uitgaan dat dit klopt. Hè? Anders zou er wel iemand bezwaar tegen hebben gemaakt. Hij is dus geboren in Driehuis. Dat zit inderdaad ongeveer daar. Kijken of ik het aan kan wijzen. Dat heb je hier. Dat moet dan. Dit is dan denk ik. Dit is Amsterdam, denk ik. Dan zit hier dat kanaal. En dan moet Driehuis ergens daar zitten. Ja, dat is een gok, joh. Provincie Noord-Holland. Vlakbij Velserbroek. Ja. Velser-Zuid. Daar zitten de hoogovens. En IJmuiden zitten er weer vlak in de buurt. Hij is doodgeschoten in Hilversum. Oh, is wel een leuk pop-upje dat je krijgt, zeg. Met vier nootjes in het Mediapark. En dat ziet er zo uit.
Ik ben daar vaak langs gereden. Ik heb in de jaren 80, begin jaren 90, heb ik gewerkt voor de omroepen. Ik heb werk gedaan voor de VARA. En voor de NCRV, dacht ik ook nog even. En het meeste heb ik gedaan voor de Nederlandse Programma's Stichting. De radio dan. Vroeger de NTS. Nou, wat hebben we nog meer van meneer Pim Fortuyn? Hij is lid geweest van politieke partijen. Leefbaar Nederland, Leefbaar Rotterdam, VVD, Partij van de Arbeid en lijst Pim Fortuyn. En dan komt hij hier. Hij is Rooms-Katholiek. Dat zal ik even voorlezen. De Rooms-Katholieke Kerk is met meer dan 1,2 miljard volgelingen het grootste kerkgenootschap ter wereld en noemt zichzelf vaak, kortweg, de kerk. Het hoofd van de Rooms-Katholieke Kerk is de paus. Dat is overbodig taalgebruik. Er moet staan, de Katholieke Kerk is... met meer dan 1,2 miljard volgelingen. Het grootste kerkgenootschap ter wereld. En is per decreet de kerk der kerken. En het hoofd van de Rooms-Katholieke Kerk, dat is de paus. En de paus is de plaatsvervanger, de vertegenwoordiger van Jezus Christus. En de paus is onfeilbaar. De Rooms-Katholieke Kerk is ook een staat. Dus het is niet zomaar iets waar meneer Fortuyn lid van was. Want de Rooms-Katholieke Kerk, die heeft me een partijtje op hun geweten. Dat begon allemaal heel erg leuk en aardig met het concilie van Nicea in 325. Waarbij de bijbelgelovende christenen van die tijd dachten van nou, er is wat voor te zeggen. Alle bijbelgelovende christenen die komen bij elkaar. Die gaan al hun geschriften die ze hebben. En die waren in het Grieks en in het Hebreeuws. Die leggen we bij elkaar. We krijgen gratis broodjes en koffie. Nee, ze hadden toen nog geen koffie, denk ik. Maar broodjes en koffie in overdrachtelijke zin. En dan konden ze, ik weet niet hoe lang ze wel niet vergaderd hebben. Daar moeten honderden mensen bij betrokken zijn geweest. Allemaal uitgenodigd. En daar is een boek uitgekomen. En dat noemen wij nu de Bijbel. In het Latijn. Nou, dat was nog tot daaraan toe leuk. Maar toen bleek dat die Romeinen. Want daarom werd het ook de Rooms-Katholieke Kerk. Je moet zeggen de Romeins-Katholieke Kerk. Dus het komt voort uit het Romeinse Rijk. Het is keizer Constantijn die dat allemaal betaald heeft. Of heeft laten betalen. We hadden vroeger zo'n liedje hier in Nederland. Constantijn had een hobbelpaard zonder kop en zonder staart. Daar reed hij mee de kamer rond. Zomaar in zijn blote. Constantijn had een hobbelpaard. En des te langer je dat blijft herhalen, nou, des te harder je moest lachen. Toen was ik 10. Ik zal dat nu nooit meer zingen op straat hoor. Alleen maar tijdens een uitzending om duidelijk te maken over wie je het hebt en waar dat lied vandaan komt. Dat was Constantijn. En er waren er dus nog een aantal van die originele, vroege christenen, heette ze ook wel. En die zagen die katholieke Bijbel, die hoorden van het verhaal. Nou, punt 1, ze konden geen Latijn. Even later zou de Romeins-Katholieke Kerk het lezen van de Bijbel door een burger echt niet voor zijn. Er was de priester. Alleen mensen van de eigen organisatie mochten dat boek proberen te begrijpen. En het klootjesvolk, dat moest iedere zondag op een harde houten bank zitten en knielen wanneer het gevraagd werd en opstaan wanneer het gevraagd werd. Dus een beetje een proefrondje draaien met je Ferrari, van kijk of iedereen nog naar je luistert. En die gekke dingen met die biecht. Het werd maar erger en erger.
En er waren van die vroeg-christelijke die zeiden, ja, kom op. Dit hebben wij niet nodig. We hebben ons dogma, in dat heet de scriptos receptos. Dat is dan wel weer Latijn, maar de ontvangen geschriften. En dat is voor ons genoeg. Wij doen niet mee. Wij weten zelf wel hoe onze relatie is met het spirituele. Om het maar even op zijn New Age te zeggen. En ik heb het niet over de New Age. Nee, ik heb het over de jaren... Wanneer zijn die moordpartijen begonnen? De Waldensers waren het een van de eerste. Even kijken wanneer de Waldensers uitvermoord zijn. Waldensers. Ja, je moet het echt goed platen in een perspectief. Hè? Anders begrijp je niet wat er aan de hand is. Ik probeer even Waldensers genocide. Waldensers. Waldensians op zijn Engels. Die waren van 1173. Die zijn afgeslacht, jongen. Die zaten in de Cottian Alps. Flauw idee waar dat ligt. Oh, in het noorden van Italië. En dan kijken we naar heel kanaal. Ja, de Waldensiërs. De leer van de Waldensiërs kwam al snel in conflict met de katholieke kerk. Staat op Wikipedia, dus het is waar, maar het is ook echt waar. Oh ja, en de groep was zo goed als weggevaagd in de 17e eeuw. En werd geconfronteerd met een georganiseerde en algemene discriminatie in de eeuwen die zouden volgen. Zo zijn er nog meer, hoor. En daar kwamen we achter. Want het is wel leuk dat we met die Romeinen, dat we die Romeinen hebben laten betalen voor het concilie van Nicea. En allemaal dachten van, nou, dan doen we lekker mee met het Romeinse Rijk. En dan wordt het christendom, wordt het staatsgeloof en dat wordt allemaal prima. Ja, totdat ze degene die dan niet eventjes op de juiste manier meedoen, die worden afgeslacht. Dat zijn de katholieken. Kan ik ook nog de Albigensers erbij pakken? Daar heb je wel de grootste groepen gehad. Albigenser. De Kataren heet ze ook wel. Nou, die zaten in het Duits, maar maak het uit. Die vorm 12 bis zum 4. Zeende jahrhundert, voornamelijk in zuiden Frankrijks, sowie in Italië, Spanje en Duitsland verbreidt waar. En sowie door die Inquisition werden die Katharen als heretiker vervolgd en gelden met dem jaar 1400 als vernichtet. Nou, dat hoef ik niet te vertalen. Hè? De Nederlander die snapt wel wat hier staat, toch? Door de Inquisitie werden de Kataren, de Kataren, dat is een andere naam voor de Albigensers, als heretica. En heresy is afvalligheid, zal ik even bijpakken. Zie, op zijn Engels dan, maar dat maakt niet uit. Wat is het in het Nederlands? Ketterij, dat is het. Ja. Ketterij, nonsens, onzin. Dus mensen die onzin praten, die slacht je af. Dat is ook een manier om het IQ te verhogen. Hè? Iedereen die onzin praat, hup, kop eraf. Al die vrouwen op de brandstapel, mannetjes ook, kindertjes ook, hoppakee. En wat je overhoudt is dan per definitie slimmer. Ja, een manier om over na te denken. Pim Fortuyn was Rooms-Katholiek. Nou, nu mag je begrijpen dat ik geen voorstander ben van de organisatie, punt 1.
En waar ik ook geen voorstander van ben, is dat mensen lid zijn van de Rooms-Katholieke Kerk, omdat ze graag kijken naar al die beelden. Oh, Heilige Maria. Wat is het ook weer? Moeder van God. Gezegend is Jezus, de vrucht voor uw schoot. Grote problemen heb ik daarmee. En daar ben ik niet de enige in, hoor. Kan je mooi op je buik schrijven. Daar is een groot probleem mee met de Rooms-Katholieke Kerk. En een ander ding met Pim Fortuyn is dat hij openlijk, staat hier, oh ja, de openlijk homoseksuele Fortuyn. Daar heb ik een probleem mee. Homoseksualiteit is seksualiteit tussen mensen van hetzelfde geslacht. Kijk, wat staat hier allemaal? Enerzijds naar seksuele verlangens naar mensen van hetzelfde geslacht, als ook anderzijds naar een seksuele identiteit, geaardheid of oriëntatie, gekenmerkt door een romantisch of seksueel. Wat staat hier nog achteraan? Kijk hoor, opslaan, dat wil ik helemaal niet. Inschakelen. En dan die klikken, nou dan niet. In de Bijbel, daarin staat in het Oude Testament, in het boek Exodus, dat is het derde boek van het Oude Testament. Dat heet ook wel de Wet en de Profeten, zo heet dat boek ook. The Law and the Prophets. Ja, daarin staat geen seks buiten het huwelijk. Punt. En met name Rooms-Katholieken, die interesseert dat helemaal niet. Ja, dat moet je luisteren. Kijk, de Bijbel, dat moet je wel met een korreltje zout nemen, vind ik. Want ja, we hebben tegenwoordig de paus. Volgens de paus zijn mensen die de penis stoppen in de anus van andere mensen. En dat gewoon als vrije tijdsbesteding op de zondagmiddag. Oh, die mogen zondagochtend gewoon naar de kerk komen, hoor. Dat vindt de paus helemaal niet erg. Nee, dat komt omdat de paus, de Rooms-Katholieke Kerk, die heeft een politieke agenda. En dat heet werelddominantie. Iedereen in het gareel krijgen. En dan gekke dingen doen. En ze gebruiken het christendom, omdat dat in die dagen van de Romeinse kerk was dat de anarchie. Want Christus Jezus heeft gezegd, noem niemand op deze wereld je vader. En Christus Jezus heeft ook duidelijk gezegd, ik ben hier niet gekomen om ook maar een jota van het Oude Testament te weerleggen. Ik ben gekomen om elke jota van het Oude Testament te vervullen. Dus als jij naar Christus was toegegaan en had tegen hem gezegd van, joh, ik doe graag mijn penis in de anus van een andere man op vrijdag en soms ook op dinsdag, hoor. En dan heb ik wisselende contacten, want dan krijg je een groter sociaal netwerk. En dan was Christus als Jezus, denk ik, in tranen uitgebarsten. En gezegd, ga weg, viespeuk. Denk ik. Ja. Ik ben een stomme neefje van Christus Jezus, dus ik weet niet wat hij gezegd zou hebben. Maar ik denk dat hij dan wel een beetje had gedacht van, ilk, bah. En om het even toe te lichten, seks buiten het huwelijk, dat heet fornication. En de bedoeling is dat seks gelijk staat aan een huwelijk. En een huwelijk vindt plaats tussen een man en een vrouw. En als jij een of andere schandknaap of wat dan ook, een leuke vriend van je die jij een avondje uit trakteert, en dan na afloop ga je in je dure woning liggen. Ja, bah.
En Pim Fortuyn die kwam openlijk uit voor zijn homoseksualiteit. Voor zijn sodomie. En dan ben je ook nog Rooms-katholiek. Maar dan ben je een Nama-katholiek. Of je bent een moderne katholiek. Nou, je bent een Rooms-katholiek en een namaak bijbelgelovende. Ja, ik geloof de Bijbel wel hoor. Behalve stukjes die mij niet zo aanspreken. Omdat ik denk van, hé, maar dat soort dingen doe ik wel. En hier staat dat het niet zo oké is. Oh, die pagina's. Oh, die haal ik eruit. En daar draai ik een jointje van. Want het is toch wel lekker dun papier. En ik weet dat je hier in Nederland, als je een kwartje gaat geven voor iedere Jan Doekel die er zo over denkt. Nou, dan kan je gelijk een tweede hypotheek gaan aanvragen op je huis. En de vraag is of je daarmee redt. Ik denk toch wel gauw iets van 10 à 20 miljoen. Nou ga je uit van 10 miljoen aan een kwartje per. Nou, dan zit je toch op 250.000 euro. Ja, tegenwoordig zijn de huizenprijzen zo gestegen. Dus. Je zou het moeten kunnen doen. Een kwartje voor iedereen Jan Doedel die de Bijbel leest. Alsof dat een serie fortune cookies zijn. En je pikt er maar uit wat je leuk vindt. En de rest dat laat je gewoon zitten. En daar klets je niet meer over. Nou, dat was Pim Fortuyn. Ik vind dat niet zo'n goed idee. Ik vind die levenshouding niet tof. En dat dat openlijk in de politiek komt, dat vind ik al helemaal niet tof. Want wat moet een samenleving doen? De samenleving moet doen wat ze zelf wil. En de politiek die zorgt voor een kader. Waarbij minderheden beschermd worden. Altijd de kleintjes zijn de bok. Hè? En het zou fijn zijn dat de overheid daar een beetje om bekommert. Nou zijn... Kijk op de islam en het vreemdelingenbeleid. Hier staat dan, vreemdelingenbeleid is de benaming die in België en Nederland gebruikt wordt voor het regeringsbeleid dat gevoerd wordt bij het omgaan met de instroom van vreemdelingen in het eigen land. Niet iedere vreemdeling mag in deze landen komen wonen. En iedere aanvraag wordt getoetst. Ja, dat is een dubbelzegging. Want je kan wel zeggen, niet iedereen mag hier komen, maar dan zal je het toch wel van moeten toetsen. Ja? En als niet iedereen hier mag komen, dan moet je iedereen dus toetsen. Ja, kennelijk gaan ze ervan uit, hier bij Wikipedia, dat wij dat nog moeten begrijpen. Dat soort logische waarheden. En daarboven staat het woord islam. Hè? En ik zal het even voorlezen wat hier staat. Ik ben het hier niet mee eens, dus fout Nederlands. De islam is een monotheïstische godsdienst en een van de drie grotere zogenoemde Abrahamitische religies. Het Arabische woord islam betekent letterlijk overgave of onderwerping en wijst op het fundamentele religieuze principe dat een aanhanger van de islam, en staat er tussen haakjes moslim, zich overgeeft aan Gods, nou dan kan ik het niet meer lezen, maar dat is alles aan Gods wil, denk ik. Hier nou een klikje opgeven, wat gebeurt er dan? Oh ja, dan kun je, ja. Oh, dan gaat het wel goed. Zich overgeeft aan Gods wil. Ja, ik had het goed. Ja. Gods wil en wetten. Het heilige boek voor moslims is de Koran. Waarvan God volgens hen de tekst via de aartsengel Jibril
is Gabriel. En die gaf die door aan Mohammed als profeet en boodschapper. Hier. Nou, wat is nou islam? Dit heette vroeger bij ons Mohammedanisme. En op een of andere manier vond men het niet langer nodig om die mensen of die bevolkingsgroep aan te duiden bij hun Nederlandse naam. Maar zijn we dat Arabisch gaan gebruiken? Het was toch heel eenvoudig? Je had het Mohammedanisme. En de mensen die dan dat volgen, die noemen wij Mohammedanen. En dat zij zichzelf islam noemen, dat is bijna dat je zegt, ik breng een auto op de markt en die noem ik de allerbeste auto. De enige auto die je zal rijden. Of de rijdende auto. Al het geloof is een vorm van onderwerping. Dat kan je zelfs volhouden voor het satanisme. Waarbij je onderworpen bent aan je lusten. Je moet je lusten botvieren. Niet iets wat ik propageer, dat moet ik echt niet denken. Ik heb de meest vrolijke discussies gehad met vrijmetselaars en satanisten. Rozenkruisers. Ik ben christen en ik weet eigenlijk alles al. De rest vind ik humoristisch. Gezellig, wel leuk. Ik win toch elke discussie. En dan moet ik altijd heel voorzichtig zijn. Want voordat je het weet, dan sta je op de tenen van de satanist. Ik heb echt niet gemaakt. Ook vrijmetselaars heb ik zo heel raar laten kijken. Van, hè? Wat zei je nou? Ik stond toch boven het christendom en nu ga jij vertellen dat omdat jij een boek hebt van 1500 jaar, 1500 jaar lang gewerkt aan een boek en het is inmiddels 2000 jaar oud en het is 400 jaar geleden vertaald in het Engels en jij weet dan meer dan ik. Ja, dat denk je wel niet. Homo. Ja, met mij kan je lachen. Doe mij in een kamer met 10 satanisten en 20 vrijmetselaars. Genoeg jenever. Oh ja, en geen vrouwen erbij, alsjeblieft. En dat vind ik ook zo grappig. Ik ga ze dadelijk weer terug naar het onderwerp. Er zijn er van die mensen en die zeggen van, maar bij de vrijmetselaars, daar mogen de vrouwen helemaal niet bij. Nou, daar kunnen die vrouwen reuze blij mee zijn. Al die lulkoek. En bij de christenen mogen de vrouwen gewoon lekker mee naar de kerk, hoor. Alleen niet in je minirok, AUB. Ja? En het zou fijn zijn dat je een hoofddoekje omdoet. Hoef geen muts op je hoofd te doen of een vrolijke pet met je lange haren eronder uit. Nee, een hoofddoek. Stel je bent een vrouw en je gaat werken als machinebankwerker. Dan laat je ook je haren niet, je lange haren niet zo. Want als die lange haren in zo'n draaiapparaat komen. Nou, binnen 5 seconden zit je rechteroor te luisteren naar hoe de binnenkant van die ronddraaiende stang klinkt. En dan ben je wel een stuk van je haar kwijt. En je hoofd uit. Dus er zijn wel meer omgevingen waarin lang haar niet functioneel is. En in de kerk is dat bijvoorbeeld zo. Want in de kerk staat, mensen, geen seks. Of in de kerk, in de Bijbel staat. In de kerk wordt gezegd, dat in de Bijbel staat, dat seks, dat is voor het huwelijk. Het huwelijk is voor de seks. Dat is het. Dus een man en een vrouw worden één vlees en vormen een man-vrouw eenheid voor kinderen.
En dan kan je de pech hebben dat je vrouw niet zwanger kan worden. Dat komt door jou of dat komt door haar. Dat maakt ook niet uit. Maar nog steeds kan je die eenheid zijn. En die kinderen, die komen wel, hoor. Zeker heden ten dagen. Waarbij de meeste ouders het stronnormaal vinden om die kinderen tot 12, 1 uur 's nachts op straat te laten spelen. Met alle gevolgen van dien. En dan bedoel ik kinderen van 11. Of 9. Allemaal kinderen zonder ouders. Ja, die kan je zo overnemen. Nou, terug naar die islam. Ik zal er even bij pakken. Dat wordt echt informatief. Anders moet ik zo dadelijk... Nee, dat zal ik dan... Ik maak hier een tweede uitzending van. Zullen we dat doen? Ja. Dan maak ik hem verder af. Ik heb het nu gehad over het katholicisme. Wat een moorddadig, dat is een geloof wat in de wereld geslingerd is door een moorddadige, criminele, heidense, Babylonische organisatie. En daar was meneer Fontuin lid van. En niemand in die kerk heeft tegen hem gezegd van... hé, viespeuk, niet je piemel in de anus van een ander mens stoppen. Voor de lol. En op dinsdag in de anus van Piet... en op donderdag in de anus van Gerard... en op zondag, ja, misschien 2 keer. Dan doen we Herman en Joris. En de week erop, nou, dat zien we wel weer. Is het niet André van Duin geweest? Die heeft toegegeven dat hij seks heeft gehad... met 14-jarige prostituees... van Marokkaanse afkomst. En wat is er ook alweer gebeurd met dat Duitse jongetje? Die beroemde kwestie, die Manuel Schatwoud. Die met een boze kop bij zijn moeder is weggelopen... naar Bahnhof Zoo is gegaan. Manuel Schatwoud woonde in Berlijn. Die is naar Bahnhof Zoo gegaan... om een baantje te hebben. Nou, dan kreeg hij een baan aangeboden, hoor. 2 dagen later zat hij in Nederland. Fijn aan het werk. Dat heeft hij niet lang volgehouden, Manuel Schatwald. Of hij heeft zoveel geld verdiend... dat hij dacht, ik koop een eiland in de Stille Oceaan... en daar trek ik mij terug. Met een vrouw van de lokale bevolking... en wij stichten een huis. En sinds die tijd ben ik onvindbaar. Nou, ik denk dat dat er niet in zit. Ik denk dat Manuel Schatwald dood is. Vermoord door een homoseksuele man. Of mannen. De filmpjes zijn er allemaal wel, hè? Niet van Manuel Schatwald. Daar wordt over gespeculeerd. Maar wel over andere gevallen. En de Rooms-Katholieke Kerk, die trekt ze daar verder helemaal niks van aan. Die willen zoveel mogelijk onrust en toestanden. En de Rooms-Katholieke Kerk, die snapte vanaf begin af aan, drommels goed. Dat als mensen zich en masse gaan houden aan de 10 geboden... dat hun heerschappij voorbij is. Het is jammer, het is jammer, het is jammer, maar helaas. Dus daar ga ik dan in de volgende. Dat wordt Pim Fortuyn nummer 2. Dus nou, reuze bedankt voor het luisteren. Ik hoop dat dit een mooie cliffhanger was, want dan ga ik het hebben over de islam. Dan pak ik er nog even wat bronnen bij. Dit was toch redelijk voorzien van bronnen, hè? Wikipedia... En die andere van Ine Veen en dat boek wat ze gemaakt heeft. Over de Waldensers en de Albigensers, oftewel de Kataren. Dus dank jullie wel voor het luisteren, schattenbouten. En op zijn hamburgers, zag ik, dag lieverds. En tjus. Tot zo.